Aanklachten zijn uit de lucht gegrepen, dat zegt de formateur Chester Peterson. Hij was formateur in de kabinetten PISA's 2 en 3. En hij reageert op de aanklachten die er zijn geweest van Elvis de Andrade tegen PISA's en minister Van Heydoorn. En van Stanley Bertrand, de oud-premier, heeft gesproken over de situatie rond minister Lou Yantai, ex-minister Kimberly Lou Yantai. Nou, de formateur Chester Peterson is duidelijk. Er is geen enkele basis of samenhang voor de beschuldigingen. De Andrade die zegt dat er in de screening iets misgegaan is, omdat Van Heydoorn en PISA's bestuursfuncties hebben bij de vereniging van de MFK. En volgens de formateur in die tijd, Chester Peterson, was dat bekend en is dat helemaal geen zaak waarvoor een aanklacht moet worden ingediend. En over de situatie van Stanley Bertrand, die zegt dat de procureur-generaal een instructie of verzoek zou hebben gekregen om zaken te laten passeren in de kwestie rond mevrouw Lou Yantai, is volgens de formateur volledig uit de lucht gegrepen en een belediging voor de procureur-generaal. Bovendien is hier niets van waar. Aldus Peterson, die in duidelijke bewoordingen zich uitspreekt tegen de aanklachten tegen drie personen in het kabinet. Eentje is geen minister meer, dat is Kimberly Lou Yantai. Haar ontslag is ingediend. PISA's en Van Heydoorn zijn gewoon nog in functie. En volgens de formateur van de kabinetten, Chester Peterson, kunnen ze ook gewoon blijven zitten.